inclusief de Palestijnse. Maar ik vond het erg, dus je bedoelt dat erg schandelijk, want kijk, je moet... Daar ligt ook de bedoel, het lijkt wel een beetje, dat is altijd bij dit onderwerp, alsof je iets van de andere kant zet, dat je dan terrorisme pardonneert. Maar dat is dus absoluut niet zo. Het is alleen zo dat kijk, Israël zit met de vraag waar de beveiliging van de staat overgaat in terrorisme. Staatsterrorisme. De Palestijnen zitten met de vraag waar hun verzet tegen de bezetter overgaat in terrorisme. En dat is een beide hebben dat schemergebied. En ze moeten niet doen alsof de een het terecht heeft en de ander niet. Beide hebben het. En er is pas hoop als ze ook een beetje met de ogen van de ander naar zichzelf kunnen kijken. En dat moeten wij in het buitenland natuurlijk helemaal doen. En ons past grote bescheidenheid daarbij. En voordat we het toch in ons hoofd halen om een man als Arafat het laan uit te sturen, terwijl we niet eens weten wie de vervanger zou kunnen zijn. Dus dat wil niet zeggen dat alles koek en ei is met Arafat. Maar helemaal niet. Maar het is gewoon een hopeloze situatie. En eerlijk gezegd een echt goede oplossing. Het schiet mij maar niet te binnen. Over hopeloze situatie gesproken. Is er nog een toekomst voor D66? Ja, tuurlijk. Ja, u was daar gisteren dus op het feestje, 35 jaar bestaan. En u heeft een leuke speech gehouden. Maar in de opiniepeilingen staat D66 er slecht voor. En je krijgt eigenlijk het beeld dat de partij in de afgelopen twee kabinetten is vermalen door die twee grote partijen, Partij van de Arbeid en VVD. Dus je moet je afvragen, was dat eigenlijk überhaupt al verstandig om daar een tweede keer aan te beginnen? Nadat Paars al ontstaan was, moest je dan nog weer een keer in het kabinet? Ja, nou, het is natuurlijk lastig. Alleen de partij is aan deze last wel een beetje gewend geraakt. Want we hebben al twee keer in die 35 jaar hebben we in de polls zelfs op 0,5% gestaan. En we zijn teruggekomen. Maar wat is nou en iedere keer toch met door de boodschap uit te leggen, door te vertellen waar het om gaat. En het maar te blijven doen, overal, ook al in dit soort programma's, maar ook straks in de campagne. En dan heeft de goede hoop dat de partij toch nog een aardige positie in het electorale veld zal innemen. Ja, ik heb niet veel anders dan goede hoop. Hoeveel zetels zou D66 kunnen halen? Dat weet ik niet. Maar het is... Nou, dat begrijp ik dat u dat niet weet. Er zit beweging in die polls. Dat wil zeggen, het is van 6, in de afgelopen weken is het naar 9 gegaan. Het is nu weer terug naar 7. En volgende week is het misschien weer 8. En zo moet je zien te komen tot flink boven de 10 bij de verkiezingen. Weet u wat het is? Men vraagt zich af wat D66 eigenlijk bereikt heeft. En dat is deze dagen nog sterker geworden, omdat de lijsttrekker van Leefbaar Nederland, Pim Fortuyn, zegt: wat heeft D66 bereikt? Wij willen ook een gekozen minister-president en een aantal andere punten. En wij gaan doen wat D66 altijd gezegd heeft, maar niet heeft bereikt. Ja, dan zal hij toch een machinegeweer moeten pakken als hij de gekozen minister-president de deur wil krijgen. Want je hebt 2/3 van de stemmen nodig van de andere partijen. En hoe Fortuyn. Ik hoop het van harte dat het lukt. En kijk, het verschijnsel Pim Fortuyn zal natuurlijk alleen maar toenemen naarmate je minder doet aan de inrichting van je democratie. Die is verouderd. En opnieuw ligt daar een taak voor mijn partij om dat duidelijk uit te leggen met een analyse erbij. En dat is het verschil met Leefbaar Nederland. Die heeft die punten wel, maar de analyse die heb ik nog niet gelezen. Maar goed, dat is, het is als je wilt. Zijn dat ook stemmen die zeggen het moet naar een meer directe democratie toe. Naar een meer directe democratie. Niet naar een directe zoals in de Verenigde Staten is, maar naar een meer directe. En alles ongeveer vraagt daarom. Maar nu vraag ik dan weer... En nu vraagt jij wat wij bereiken. Ja. Nou ja, dat is in de eerste plaats een vraag die alleen gesteld wordt aan D66 en die ik nooit hoor stellen aan de Partij van de Arbeid of het CDA of de VVD. Wat heb je nou eigenlijk bereikt? VVD of Partij van de Arbeid. Alleen D66 moet hij altijd beantwoorden. Ik wil hem ook graag beantwoorden. Maar mag ik even uw antwoord geven? Want u voorstelde een vraag. Wat heeft u eigenlijk bereikt? Ik geloof niet dat het over mij persoonlijk ging. Nee. Maar in elk geval een betere positie in de electorale veld, in de peilingen. Want ja, de VVD en Partij van de Arbeid, toch allebei regeringspartijen, die traditioneel te maken hebben met kritiek, al was maar van de oppositie, maar ook van de burgers, die handhaven zich op een geweldig groot niveau. Absoluut. En D66 wordt vermalen. Dat is een beetje zo. En dat is het ook een... Dat is zo. Ja, nou, ja, wacht even. Hè. Oh, we hebben nog 3 maanden. Hè. Ach ja. Ik bedoel, ja, nee, u loopt daar makkelijker op vooruit dan ik. Ik bedoel, nee, het is waar dat in de formule van Paars zit ook ingebakken een beetje het steeds
onzichtbaarder worden van D66. En dat komt omdat D66 bij de geboorte 35 jaar geleden al de formule van Paars heeft aangenomen. Het waren sociaaldemocraten die vonden dat ze dat hun geïsoleerde gelijk niet in staat was om de oplossingen voor de maatschappij te vinden en dat je de aanvulling van het liberalisme behoefde. Het waren liberalen die precies hetzelfde vonden en die wilden samen een programma maken. Dat is dus in wezen is dat de receptuur van Paars. Ja, dat is dus en dan 66 35 jaar later gaat die boot varen. En bent u niet meer nodig? Nou, dat is, ja, dat zou ik. Ik vind het best om het vast te stellen als het zo loopt dat de Partij van de Arbeid en de VVD het samen zouden doen. Maar hebt u al ooit gezien dat ze het zonder ons konden? Dat staat eraan te komen, denk ik. Nou, dat er staat hoogstens aan te komen, een poging daartoe. En u denkt dat dat gaat mislukken? Als dat zo loopt, dan vind ik dat D66 in de oppositiebanken dat ze een ruime kans moet geven. Ja. Om dat te doen. Ik zie dat nog. Ja, ik zie dat voor me. U geniet er nu al van dat gaat mislukken. Nou ja, natuurlijk. Maar hoe kan dat? Dat legt mij dan toch uit hoe het dan kan dat die twee regeringspartijen toch zo groot blijven. Nou, in de eerste plaats heeft Nederland heeft een politieke structuur die als vanzelfsprekend, ook weer dat woord komt iedere keer terug, wordt ervaren. Dat is, je zou zeggen de. Het zijn eigenlijk psychiatrische veiligheden, als je wilt. De veiligheid van de Partij van de Arbeid is die van de schouder-aan-schouder gevoel. De veiligheid van de VVD is die van de portemonnee. En dan heb je de veiligheid van God, die daar altijd tussenin zat. Voor de confessionele partij. God is wat kleiner geworden. En D66 heeft in dit cement van Nederland, produceert niet zelf een eigen veiligheidsgevoel. Dat zijn. Daarin, we stellen vragen en we komen met voorstellen. Maar in deze buikgevoelens schieten we een beetje tekort. Nou neemt dat behoefte aan die buikgevoelens misschien ook wel af. Dat weet ik niet. In ieder geval wat we gaan zien is dat er steeds meer randontwikkelingen komen. Als je de opkomst van Leefbaar Nederland ziet, valt dat niet op. Nou ja, dat is zeker een teken dat die drie partijen die tezamen dat cement vormen, wat uit onze polderklei is gebakken, dat die tekort schieten in het aanbrengen van vernieuwingen in het eigen bestel. Sterker nog, mag ik u een ander scenario voorleggen? D66 heeft ervoor gezorgd, heeft u geschetst, dat deze twee partijen samen Paars vormden en dat een vanzelfsprekendheid van het CDA aan de macht is verdwenen. Tegelijkertijd is alles midden geworden, daardoor. Ik geloof dat een van onze columnisten laatst schreef dat ik in programma's als Barend en Dorp meer politiek plaatsvindt dan in Den Haag in zijn geheel. Ja, dat heeft met die cultuur te maken, eerlijk gezegd, hoor. Met de politieke cultuur. Ja, maar die heeft weer te maken met het feit dat Paars. Het is waar dat, zoals u het zelf noemde, die twee polen heeft verenigd in een voertuig dat nu eenmaal doorvaart. Het is waar dat de amusementswaarde van de politiek iets is afgenomen. Als het ene uiteinde, dat was altijd bij die centrum-links en centrum-rechtse regeringen, zat het ene gelijk zat dan met het CDA in de regering en het andere gelijk zat in de Kamer. En dat kon het mooi oppoetsen en dan kon je hevige debatten krijgen enzovoort. En die leidden meestal tot niks. Dus u vindt amusementswaarde totaal iets anders dan de kwaliteit van de politiek? Dat vind ik wel iets anders, hoewel het niet het een hoeft niet het andere uit te sluiten. Maar het is wel iets anders, ja. Maar ik vind de kwaliteit van de politiek zit niet in de amusementswaarde. Kwaliteit van de politiek, of er ook eerlijk en met argumenten en zonder de fixatie op bananenschilden wordt gediscussieerd.